De 5-jarige Lena kan eindelijk de jaren met haar ouders en zuske de Wiede Vraat in. Nou, lang om let, een uur na de crowdfunding is de speciale bus van Lena aanleveren. Heel onwerkelijk. Ja, echt. Ik stier juist direct, we staan beide een beetje naar te zinsen van, oh ja, nou, daar redden dan eindelijk. En daar ga je zo lang op wachten. Het is een heel onwerkelijk gevoel. Maar ik ben er een beetje hyper van eigenlijk. Ik ben heel blij en heel trots dat dit lukt is en dat het er nou is. Dat geeft dus leven gewoon een heel stuk makkelijker maakt. Dus dat is heel fijn. Mijn man Femke gaan we een eindje om in de bus. Lena zelfs is net fit genoeg om mij op een paard. Het is gauw onder de indruk van alles en wij willen dat op een rustige manier eigenlijk de bus on haar introduceren eigenlijk, zodat we weten dat ze het leuk vinden en dat het een succes is en dat ze net iets had van wat is dat voor grote enge bus en hier wil ik net in. Dus daar wacht ze nog even mee. Ja, bus. Nee, bus. In de zomer staat de eerste vakantie gepland. Wij gaan een vakantieboek naar Denemarken. Dus dat wordt eigenlijk de test van of we zo'n ding inderdaad dan ik echt dwang kunnen blowen. En qua rondte en alles en opties van Lena, dan kan het sowieso. Want een plateaulift voor de rolstoel, een plak waar de rolstoel vast in kan, een verschientafel en met een extra klimaatsysteem kan Lena noffelijk mee in de bus. Heidine Aren en Mem Femke kunnen net in woorden omschreeuwen hoe dankbaar ze binnen. En dankzij al die mensen die je op wat voor manier dan ik maar steunt haar, zitten we hier nou en keren we de wereld in Lena. En dat is gewoon zo onwerkelijk, daar kan ik meestal nooit genoeg voor bedanken. Maar dat is het eigenlijk heel erg bedanken. Ja.